Welkom terug allemaal en vooral welkom bij onze tweede vlog. Vandaag gaan we het hebben over huisstijl, branding en brand identity en de functie daarvan voor jouw bedrijf of product en productlijn. In een snel veranderende bedrijfswereld is het belangrijk om op te vallen. Dit lijkt vanzelfsprekend, maar doordat er al zoveel opties beschikbaar zijn, is het niet altijd evident. En met opties bedoelen we dan vooral veel varianten van jouw eigen product of service. Voor een goed voorbeeld over opvallen en differentiëren grijpen we even naar het boek Purple Cow van Seth Godin. In dit boek beschrijft Seth Godin hoe je kan opvallen in een menigte als bedrijf of product. De paarse koe valt op tussen de andere bruine en zwart gevlekte koeien en weet zo de aandacht van voorbijgangers te grijpen. De andere koeien worden gewoon genegeerd. Dit hebben voorbijgangers namelijk al zoveel gezien. Je moet met andere woorden innovatief, uniek en of opmerkelijk zijn. Als je geen manier vindt om je te onderscheiden, dan zal iedereen je negeren, net zoals de doorsnee koe. Maar hoe begin je hieraan? Jezelf of je bedrijf laten opvallen in het groter geheel. Wat je aanbiedt is in eerste instantie al van groot belang. Bestaat je product of service al, of heb je iets compleet nieuws ontwikkeld? Wat maakt jouw product of service anders dan de huidige alternatieven? Misschien heb je een manier gevonden om een bestaand product ecologisch te ontwikkelen. Of biedt jouw service iets dat enkel jij kan. Zonder dit unieke karakter wordt het moeilijk om mensen te overtuigen om naar jou te luisteren. Een tweede belangrijk onderdeel is je uiterlijk, of je présence. De paarse koe uit het voorbeeld maakt misschien geen betere melk dan andere koeien. Maar mensen of potentiële kopers zullen wel stoppen om de koe te bewonderen. En de kans is groot dat ze ook de melk van deze koe willen. Ook al is het maar gewone koemelk. Van een paarse koe hebben ze dit nog nooit gedronken en dan hebben ze weer een verhaal om te vertellen. Een bedrijf haar présence wordt ook wel haar huisstijl of branding genoemd. Hierbij denken we aan de naam en het logo van een bedrijf. Maar daarnaast ook de specifieke kleuren en fonts die ze gebruiken. Bij een goed gestructureerd bedrijf vind je steeds een brandboek terug. Dit is een verzameling van alle branddetails die elke werknemer zou moeten kunnen raadplegen. Maar waarom is het belangrijk? Wel, in eerste instantie om eenheid en herkenbaarheid binnen een bedrijf te creëren en om kakofonie te vermijden. Als korte test laten we even een paar logo's zien. De kans is groot dat je ze allemaal kent of herkent. En je kent ze omdat ze opvallen en altijd op dezelfde manier gebruikt worden. En dat is van groot belang. Net om die reden hebben wij bij FUS voor felblauw als hoofdkleur gekozen. Dit valt op in de menigte. Daarnaast komt het logo tot leven door het gezicht dat herkenbaar is ter hoogte van de U van FUS. Daarnaast zijn we deze zomer ook gestart met een hele rebranding fase voor ons bedrijf. Zo zijn we onze fonts en kleuren gaan herbekijken en hebben we samengewerkt met het grafisch bureau Stardust om dit allemaal op punt te zetten en voor ons het brandboek te gaan creëren, omdat wij ook zelf die structuur willen in ons bedrijf. Daaruit vloeien onder andere de nieuwe visitekaartjes en komt binnenkort onze nieuwe website ook online. Dit alles om rond FUS ook een tof en sterk verhaal te gaan creëren. Beginnende bedrijven starten meestal van nul en denken vanaf de start best goed na over hun huisstijl. Want dit weerspiegelt hoe je als bedrijf wilt profileren. De huisstijl is een eerste leidraad die je volgt bij het uitbouwen van het bedrijf en de daarbij horende merkherkenbaarheid. Het is niet enkel bij de start belangrijk, maar ook in de evolutie van je bedrijf. Want door de jaren heen bouw je ook herkenbaarheid op als je een terugkerende stijl kan vasthouden. De boeken Start With Why en Building a Story Brand kunnen een goede aanvulling zijn op de Purple Cow moest je branding van je bedrijf of product zelf in handen willen nemen. Daarnaast bieden we van FUS uit zelf ook een Brand Identity Workshop aan. In deze workshop van een 3 à 4 uur werken we samen aan de basis van jouw huisstijl, bijhorende logo, fonts, kleuren en nog veel meer. Brainstormgewijs komen we samen tot een duidelijk beeld van hoe je jouw bedrijf of je nieuwe product of productlijn wilt profileren. We bouwen vanaf daar samen verder aan je herkenbaarheid. We denken niet alleen na over hoe het eruit moet zien, maar denken ook goed na over de strategie die erbij hoort. Moest je hierover graag wat meer informatie ontvangen, stuur me dan gerust een mailtje naar niels@fus.agency. Heb je nog vragen over branding of rebranding? Schrijf ze dan gerust in de comments onderaan deze video of like en share de video met iemand van waar je denkt dat ze deze info wel kunnen gebruiken. Stay tuned en tot snel! Veel succes met de branding!